Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. I've been wandering through the streets of Rio, and I saw a glimpse of ancient Rome. But I didn't care for Sole Mio, but there is only one place where I feel at home. Budapest, my dear old Budapest, that's the town I love, the very best. Budapest, my dear old Budapest, now at last I found a place to rest. Budapest, my dear old Budapest, when I'm lonely I know where to go. All my friends are living there, I see people everywhere. Budapest, I love you so. I have spent some days in New York City, and I tasted wine in Napoli. Paris in the night is very pretty, but there is only one place where I want to be. Budapest, my dear old Budapest, that's the town I love the very best. Budapest, my dear old Budapest, now at last I found a place to rest. Budapest, my dear old Budapest, when I'm lonely I know where to go. All my friends are living there, I see people everywhere. Budapest, I love you so. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noorderwind. Joet we met één gast om de tafel. En dat is een bijzonder man. Hij komt hier uit Ljouwertwij en is al heel lang muzikant. Drummer om correct te wezen. Zo zit er bijvoorbeeld bij de Phantoms, de band Road, Living Blues, Mark Foggo en The Secret Meeting en speelde hij met Jan Akkerman. En zit hij in de Dikke Lul Band. Ik had hoor Arjen Kamminga. En ik vind het ontzettend tof dat hij hier in de studio is. Arjen, welkom. Nou, dankjewel. Hoe is het met hij? Nou, op het ogenblik gaat het wel. We hebben het met een hoop ellende al gehad. En nou met het weer ook nog, die storm. En nou, voor de rest, ja, de spelerij is ook weinig. Ik heb in afgelopen jaar, de één na laatste dag, voor het oud en nieuw, heb ik nog gelukkig konden we ergens optreden. Bij privés dus, privé-adres. En nou, er was wat personeel in zo'n grote soort garage. Nou, en het was in... God, hoe is dit door? Weer Dirk? In waar ik gespeeld heb? In... niet in Groningen, in Groningen, Friesland, Drenthe. Ja. Het noorden van Drenthe. Ik kon even... Ja, die naam weet ik niet meer goed. Maar het was super mooi. Nou, dan voel je gewoon weer je oude gevoel. Oh, lekker, eindelijk weer even eruit, zou ik maar zeggen. En het was ook super. En die hele aardige lui allemaal. Nou ja. Best er bot bang van West. Want ik bedoel, best nog net stokoud, maar best wel aardig op leeftijd intussen. Ik kan me voorstellen dat het wel benauwd was best voor dat virus. Of best er net zo bot met de waande West. Nee, ik ben ja, ik hou het wel rekening. Want eerst was het zo en toen weer even zo, dan weer zo. Maar ik ben helemaal niet... op een terras geweest of zo bij een grote groep en s'avonds nergens. Dat kon ook niet. De ene keer wel, de andere keer niet. En dan, toen het weer kon, was het buiten in één keer weer druk. Maar ik heb nooit op een terras gezeten. Ik denk, ik hou
Ik hou maar afstand. Geen risico's. Geen risico's, nee. Nee. Maar waar wie is het spelen trouwens? Met Arie Kuipers. Dus is het mij horen we nog steeds in de dikke lul bent, hè? Ja, dat is een onderdeel geweest. Maar daar vragen mensen nog steeds naar. Vinden ze daar ook waar ik gespeeld heb. Je hebt speciaal oors inhuurd. Om. En soms ook alles met. Vonden ze prachtig. En dan. Nou ja, en dan na zoveel jaar dat het nog. Dan heb je lui gewoon plezier in. Vieze liedjes. Zo noem ik het maar. Vieze liedjes, ja. Mooi hoor. Ja. Maar dat is ik al even zo, hè? Met Arie Kuipers op tafel. Ja, een goede muzikant hoor. En hij barst met zijn voet. We spelen heel veel met ons tweeën speelt, allerlei dingen, feesten. Ook in andere muziek, in band. Maar als we met z'n tweeën speelden, hij met de voet barst hij. Had hij zo'n baspedaal. En toetsen, en gitaar deed hij ook wel eens, hing van de nummers af. En hij zong alles. Dus hij deed heel veel. En ook op een goede manier. Ja. Hoe belangrijk is het voor jou dat nog steeds optreedt? Nou, belangrijk, het heeft niks met geld te maken. We toen ook nog geld kregen, maar daar gaat het maar niet om. Het gaat maar om, lekker even bezig. En het gaat om mijn gevoel en niet om mijn beurs of zo, heel totaal niet. Nee, maar mij doen en druut. Ja, de wereld in. Ja. Maar ik heb er goed last van gehad, van het laatste optreden. Maar had bijna 2 jaar niks, is niks geweest. En, Spierpinnen? Ja. Ja, ik kan me voorstellen. Ja, en toen ze hebben me opgehaald. En die jongen die het geluid deed en die reed ook. En Arie was dus met. Zijn spul stond erin. Drumstel moest er bij mij vanaf thuis nog in. Nou, en daar weer waar we speeld hebben. Het spul allemaal uit de bus. Ik een drumstel wil bouwen, opbouwen. En hebben we gespeeld. Weer inpakt en alles in de bus gegooid. En toen had ik s'avonds al, last van mijn rug. Want omdat je zo lang niks meer gedaan hebt. En dan, tijdens het spelen merk ik er niks van. Maar na afloop had ik echt, en de volgende dag ook nog. Mijn rug deed me zeer. Ja, dat is het nadeel van die hele toestand. En daarom ben ik blij dat ik altijd maar lekker uit ken. Want spelers thuis ik een prot of net? Nee, ik draai wel muziek, is, maar nee, ja, ik kan wel thuis hoeven als ik wil, hoor. Maar ik heb ook een klein drumsteltje, maar dat is een kinderdrumstel. Een echt drumstel. En mijn opa zeggen, die drumt altijd dat die komt. Mooi, hè? Vindt die prachtig, ja. Ja, maar dan is hij weer in boksen, hè? Ja. Ook. Ja. Is dat leuker dan jou op deze leeftijd? Nou, het is niet ver. Ik ben nou ook op een fiets gekomen naar mijn broer toe. Maar ik heb ook in een oude Beeldziel, daar mocht ik graag wonen, in die hoek. En, Waait er altijd, toch? Ja, maar ik vond het altijd prachtig. Ik heb wel op fietsen helemaal zo naar Harlingen reden langs de kust. Was er een accu bij of gewoon dat het nog op spierkracht? Nee, gewoon. Nee, kijk, geen accu. Gewoon oldschool. Ja, maar daar ik toen woonde, moest ik toen weg. En helaas, want dan mocht ik graag wonen in die hoek. En heb me wat uitgekozen. Ik denk, nou ja, ik verfde er nog wel eens even er wat bij, een klusje. Maar dat, ik denk dat het gebeurt in Leeuwarden nog wel. Dus ik ben in Boksem gaan wonen. Ik kon wat uitzoeken toen. Mooi toch? Nou ja, ik denk, dan ben ik ook niet ver van Leeuwarden. En dan woon ik toch buiten uit, nou ja. Maar misschien ga ik er wel weer een keer in Leeuwarden, ik weet het niet. Ja. Uit wat voor neers komst toe? Arin, wat voor gezin wie het? Wist hoe je opgegroeid bent? Vanaf mijn leeftijd. Nou ja. Win je meisje beiden? Nee. Er is nog een oudere broer. En die verschillen Dirk en Wiebe. Wiebe is mijn oudste broer. En ze zijn op dezelfde dag jarig. Alleen er zit een jaar verschil tussen. Wat een timing. Oh, dat is wel een mooie niet. 20 april, toch? Jazeker. Ja, dan is ze allebei jarig. Alleen, Hij leeft ook nog? ja, hij is altijd slager geweest. Oké. Ja. En Ordelje, wat die en die? Bij Wenjem? Bij de oude lui? Best hoe opgegroeid best, ja. Ja, in vlak bij het Wijnaldenbestraat. Het is bij het Vossenparkje, dus krek buiten het centrum, zou ik maar zeggen. Ja. En wat die heid?
accordeonist. Professioneel muzikant? Ja, Oké. ja. Dus wie altijd wel muziek thuis? Ja, die kwamen ook toen ik nog zo was. Al mensen thuis met een gitaar of met een oekeen, met een accordeon. Hè? Hoe was het ook alweer? Nou ja, zoiets. Hij is accordeonist. Wie memmek muzikaal of niet? Nee, maar die vond het wel mooi. Nee. Die wie meer met huishouden bezig. Nou, Praat maar even in de microfoons, Worst. Ja. oh ja. Want kijk, we hadden 2 zusjes en 4 jongens. 6 kinderen in de familie. En mijn vader was vaak op stap en zo. En die had het wel erg zwaar had. Want hij had geen auto. Om met die accordeon, en dat noemt hij de kast dan altijd. Ja, op Dan een was hij fiets. achter op een fiets. Moest hij naar dorpen, ergens daar, dinges, ook in de winter. Op een fiets. Met een paar fietsbanden had hij dan die accordeon achter op een fiets zetten. En dan moest hij, door weer en wie moest hij nachts ook weer naar huis toe. Hè? Dus dan was Ja. hij bijvoorbeeld in Jorvet, ik noem maar wat. Nou, dan kwam hij op een fiets aan, joh. Om 1 uur of 3 s'nachts. Want dat was 12 uur meestal afgelopen. Maar dan moest hij zo'n eind fietsen. Door de harde wind en weet ik wat allemaal. Maar ja, die had het niet makkelijk verdiend. Nee. Later kwam hij wat meer in een café op het Ruiterskwartier, Oh, ja. Aanske de Boer. En dat was elke vrijdag, de hele dag moest hij daar spelen, vanaf 1 uur of 11. Want dan kwamen al die veekooplui kwamen in die kroeg nog, want hij had een handel daar. En dat was een prachtig mooi feest. En wij brachten naar mijn vader toe, weet ik nog wel, dat we even brood naar hem toe moesten, want hij moest nog even eten, weet je wel. Dus, maar dat was zwaar leven, hoor, wat dat betreft. Ja, Echt horen tien, hè? ja, jongen. Verschrikkelijk was dat. Ja. Muzikale familie. Hij speelt het accordeon. Mem door het huishouden. Ja. En dan rent de liedje Arjen om. En wanneer hast u die eerste instrument kennengelerd? Wie dat voor een drumstel? Waar bist u mee begonnen? Ja, ik geloof het wel. Ja, een drumstelletje. En toen heb ik al gespeeld op lagere school, zat ik nog. Voor de hoofdmeester, want die was jaren, geloof ik. En er waren toen 2 drummers. Was ook Klaas de Vries. Dat was toen ook vrij bekend. En maar die is helaas ook al lang overleden. Nou, Klaas, bij Jumon. En hadden we dus op een lagere school. We zaten in dezelfde klas. En hij was drummer en ik ook tenminste. Hè. En we hadden allebei een drumsteltje. Nou, en het werd toen in een sportzaal van school. In die hoek, werd het neerzet. En wij gingen samen tegelijk wat drummen. Hè, dus 2 drummers even, meer niet. Nou, dat was wel hartstikke leuk, wat ik me herinner. Ja. Ja. Want middelbare squalen, wat voor muziek luisterde toen wel naar? Ja, wat er op de radio kwam. En wat wie dat voor die? Wat herinnert u daar nog van? Ja, het verandert wel, hè, de muziekstijl en zo. Maar dat was toen wel... Ja, ik weet het eigenlijk niet. Zie je de bot in de Beatles zweren? Of in de Stones? Of hele oren dingen die smoort? Ja, hoe heet het? Engeland? Cliff Richard en de Shadows. Oh, The Shadows, ja. Ja. Dat vond ik toen mooi. En dat was ook van alles. Goed. Maar Cliff Richards en de Shadows. Ja. Dat was toen heel bekend ook. Ja, dat waren de helden van toen, hè? Ja, zeker, ja. Maar ja, later komt ook hele andere muziek. Bijvoorbeeld, ja, dat is alweer later. Oh, je had eerst, ik noem maar wat, hele grote bands, de Beatles, de Rolling Stones. En die band daarna, die vond ik eigenlijk, deed mij het meest, Led Zeppelin. Led Zeppelin. Ja. En dan gaan we het eigenlijk wat door hier in het zon toch al, hè? Denk ik, of net? Ja, dat is ook al oud. Ja, helaas. John Bonham, die drummer, die is toen een ongeluk had. Ja, dat was super. Ik heb ze nog zien spelen in Amsterdam. Is er live in geweest? Ja, zeker. Waar speelden ze? Ja, hoe heet het gebouw? Heel groot. Gauw met allemaal van die... Maar goed, ze hebben 2,5 uur achter elkaar gespeeld. Dat was super precies. Was ook een volle bak, hoor. En, oh ja, we moeten wel eens een mutskop hebben, nou. Kijk, dat is... Een molkapje. Ja, dat was in van Led Zeppelin. Ja. Led Zeppelin is wel de band voor die dus? Ja, ik ben meer bands. Maar ook ik hoor ook wel oude muziek vaak. Op tv wel eens. Maar ik denk, dat blijft mooi. Zangeres Noek. Welke? Ja, uit Amerika.
God, hoe heet dat? Stop in the name of love. Hele mooie liedjes. Ik weet niet meer hoe het allemaal heet, maar als ik ze hoorde, oh ja, dat blieft in de kop hangen. Vooral uit die periode dus. Ja, nou ja, maar later ook weer. Later waren er ook goede bands kwamen er, ja. In Engeland ook, dat was ook super. Wat wie die eerste band? Oeh. Oh, mijn eerste band, dat weet je meer. Gewoon een bandje. Middelbare squallen of net? Ja, En wat voor squallen was toen volgen? nou gewoon de lagere school en toen, god hoe heet het, een beetje hoger. Ja. Ambacht squallen of net? Ja. En hoe heet het daar? Dat is zo lang geleden. Ja. Ja, dat is echt graven, hè? Goed het net, ja? Het is ik net... Ja, maar af en toe dan denk ik, oh ja, dan weet ik weer dingen, of namen. Maar goed. Wat in de eerste band is die nog herinnering is, was die speelhaast? Ja, er ben zoveel bandjes geweest. Toen was die een road spelen met Jan Akkerman, Mark Foggo, Living Blues, The Phantoms nog. Ja, Ja, maar daarvoor zat een bandje met Klaas de Vries ja. en Frans Pan. En dat waren, hoe heet het ook alweer? Staat het niet in het boek? Frans Pan, ja. Ja, Frans Pan. En Ja. dat was voor de Unbeatable. Oh ja, dat ken ik wel. Daarvoor. Ja, ik weet het allemaal niet meer. The Meteor Stars. Oh ja. Precies. Ja, de Meteor Stars. Toen was hij al 13 jaar oud. Oh, dat was... 13 jaar, toen begon hij met die band te drummen. oh zo hebben we de prijs won in het... Precies, in de beurs. ja, nou weet ik het De weer. eerste prijs won. Daar in de beurs in het centrum. En daar speelden toen ook allemaal bandjes. Er zit nou Groninger dingen in. Ja, inderdaad. En toen hebben we daar de prijs... want het was een soort wedstrijd of zo. Ja, Hier stond in eigen drumstel toen al? Of niet? ja. Ja. En die is bij elkaar sparren of kregen ze die van die ouders? Ja, volgens mij kreeg ik het van mijn ouders. Want wie geen vetpot? Ja, dat ik wel. Bij hem thuis. Nee. Bij hem wel. Maar dat soort dingen liepen wel. En later, ja, toen was ik al wat ouder, toen kwamen mijn vader en moeder ook nog in een kroegje hier in Leeuwarden. Daar zat ik te spelen. En dat we hun ook even en ben ze daar geweest. Ja. Maar de Meteor Stars, daar wist nog iets van dus. Ja, dat herinner ik me. Want die Frans die stond zo met die beker. Ja, we wonnen. En die stond zo. Die foto heb ik nog wel, dus ja. Pretje hier wie is toen nog maar. Ja, dat wel niet, ja. Ja, ongelooflijk man. Ja. Ja. Daarna waren het de Phantoms. Why must I be tormented? Why must I dream of you? Why must I be tormented with a dream that won't come true? Another love surrounds you. I see it in your eyes. My love has never found you. It's so hard to realize. Life to me is misery, misery. Loving you the way I do, way I do. Why do I just sit here and sigh? Tear and put my heart for you. How can I be contented with just a dream or two? I'll always be tormented till I know that I have you. Another love surrounds you. I see it in your eyes. My love has never found you. It's so hard to realize. Life to me is misery.
I be contented with just a dream or two? I'll always be tormented till I know I have you. Ja, ook wel gespeeld, ja. Ja, dat klopt. Wist daar nog wat van? Waar daarin zie je het? Phantoms. Poeh. Ja, dus, nou, ik zal het wel even vertellen. Ja. Tjeerd Koning was een gitarist. Oh ja. Ja, doe maar. Anne van Breden de bassist. En Joop Bijlsma, gitarist. En Arjen de drummer. Dat was het bandje The Phantoms, zeg maar. Een beetje, hoe heet het? Shadows muziek speelden we heel veel en zo. En we hadden wel altijd leuk werk. Want ik werd de manager van de band. Dus wij kochten, omdat wij een telefoon hadden in huis. En de rest van de families die hadden nog geen telefoon. Dus doe hier een technologische vastsprong. Natuurlijk, ja. Mooi man. Ja, dus wij gingen overal naartoe. Vooral in Groningen ben we geweest. Met Wolde, weet ik Oh ja, wat allemaal van die Groningen, plakjes. Daar waren we heel populair daar in dat bandje, met die band. En we moesten een auto huren. Bij Bob moesten we dan de apparatuur, moesten we versterkers en zo moesten we hebben. Bob Skaafsma. Ja, Of Bob de Jong? Bob de Jong. Ja, Bob de Jong, Bob ja, sorry. En dan moesten we dat voor het weekend moesten we dat allemaal huren. Een autootje, dit en dat en zo. En als we dan speeld hadden, dan kregen we ook 60 gulden of zo, werd er verdiend. En dat ging allemaal naar Bob de Jong en naar de autoverhuurder. En dan hielden we ook een tientje over en dan gingen we s'avonds, als we Leeuwarden terugkwamen, alleen maar even naar de snackbar. hadden we dat tientje, maakten we ook makkelijk maar op. Ja, het was een heel andere titel als nu tegenwoordig. Ja. Dus, maar de Phantoms was een leuke band hoor. En die bestaat weer. Want ik heb ze toen eens een keer... het was al lang weer geleden dat ze speelden en zo. En dat het eigenlijk helemaal niks meer was. En in de jaren, wanneer was het ook alweer? Misschien 20 jaar geleden. Ik zei, je moet er maar weer eens opnieuw beginnen, zei hij. Want dan gaan we leuke dingen doen in een zaal en Skaaf. Met van die 60s avonden en zo. Oh ja. In 1985 heb ik in de Frieslandhal... Ja. dat mooie 60 jaren muziekhek allemaal regelt en zo. En daar hadden we eigenlijk natuurlijk wel wat mensen erbij had. Je moet mensen hebben van die kennen dit doen, die kennen dat. Maar dat was een prachtige avond. En de Phantoms zeiden ook heel te en we gaan gewoon deur, zeggen ze dan. Ja, Arjen die had er op een gegeven moment met stopt. Want ja, die had dan met Arie heel veel werk gehad en zo. En dat betaalde beter, want ja, dat bandje... Zoveel optredens kregen de Phantoms niet meer. Maar het was een hele mooie periode. En Ja. dat was... Welke band vond je het een van de leukste om mij te spelen, Arjen? Met de spelen, ja. Ik heb geen... Wat wie de leukste tijd? Nou, ja, god... ja, Mark Fokko misschien? dat was ook leuk. Er was bepaalde muziek. Tjak, tegen maats. Hoe kwam ze bij Mark Vogel te longen? Wist dat nog? Ja, hij woonde hier in Leeuwarden. Het is een Engelsman uit Liverpool. En er zat ook een Duitse drummer bij, maar die was vaak wat te veel stoned. Dus die ritmes die liepen niet meer. En daar werd wat over klaagd, heb ik doorgekregen. En toen vroeg Melvin, ken je die, Melvin? Van Eldik. Van Eldik, ja. Nou, daar heb ik ook wel veel met gespeeld. In verschillende dingen. En die zat toen ook bij Mark Fogo, die Engelsman. En toen heb ik daarbij gespeeld. Nou, maar ja, op een gegeven moment had ik het ook gehad. Ik was er niet op tegen, maar ook niet dat ik zei van... Goh, ik wil wel eens even weer wat andere stijl muziek. Je speelt wel overal, denk ik, of niet? Ja, ik ben overal geweest. Of overal, ja. Voor mij woont die Fogo, die woont nog steeds in Eindhoven. Maar hij is toen verhuisd van Leeuwarden naar Eindhoven. Hij had ook een gitarist op een gegeven moment. Melvin niet meer, maar iemand uit Eindhoven. Dus zodoende, maar ja. Wat mooie tijd maar gewoon dus. En nou ja, wat heb ik er meer gespeeld? Ik weet niet. Living Blues. Ja, Living Blues, ja. Welke periode wie dat? Dat is toen je Toen was Living ik, Blues. 22, toen ik naar Den Haag ging. Want ze kwamen uit Den Haag. Ja, dat was Scheveningen, waar ik eerst... die ene gitarist die woonde in Scheveningen, met zijn moeke, die was manager.
En daar heb ik een tijdje gewoond en later ben ik in het centrum van Den Haag. Nou ja, daar speelden we ook. Hebben we opnames gemaakt in Engeland. Nou ja, en we hebben ook overal Duitsland speelt. Ja, noem maar op. Hoe kwam je toen in Den Haag te wonen? Nou, door die band Living Blues. Maar die hier in die vregen? Ja. Ja. En Die toen hier daar in Friesland, daar rent of zit, een drummer. Ja, zit, ja. Maar ik ben er toen heen gevraagd en dan ben ik toen goed geweest. En de jongens erbij, Nico, die ken ik goed. Ik ook altijd heel goed met die zanger. En die zei, ja prima. Het was een mooie bluesband. Nou, zodoende ben ik daar komen. En toen ben ik hier in Leeuwarden weggaan. En ben ik in, nog zou ik maar zeggen, Den Haag gewonnen. Hoe vond je dat, om daar te waaien? Nou, ja, dat was weer iets nieuws voor mij. Hè? Even een hele andere kant van Nederland. Maar verder, ja. Koest er van leven op dat moment, van de muziek? Ja, dat weet ik niet meer hoor. Er werd wel gewoon aan verdiend. Het was een band die regelmatig speelde, elke week. Nou, een begrip ik. Living Ja. Blues, gewoon grote namen. Ja, en Bobbe Versijen was helemaal weg van dat ik daar toevallig bij speelde. Had hij al gehoord ook. En zei hij, ja, dat was te gek, weet je wel, Living Blues. Bobbe Versijen, ja. Koest een beetje opzetten met Wobbe of net? Wat me... Koest een beetje opzetten met Wobbe? Ja, hij was ook toen wij in Sneek waren. Was Wobbe ook. En er kwamen nog tegen buiten niet of zo. Ja, maar in ieder geval. En Maar Wobbe is echt zo'n begrip, hè, in de Friese muziekwereld. ja, zeker, ja. Hier is er direct nog werk nijst? Of koest toe bestaan van die Ja, muzikantenskip? ja, ja. Dus fulltime ja, professioneel muzikant is. ja. Wie dat altijd in droom? Nee, dat is gewoon zo komen. Maar gewoon... ik vond muziek gewoon mooi. En dat het ook nog je werk kan wezen. Nou ja, oké. Dat is het ook worden. Maar ik heb het niet gekozen om mijn geld te verdienen. Je plezier komt eerst. En dan komt geld pas. Hoe rost er in zo'n Den Haag om? Ik bedoel, kwam daar een leuke verhaaltje in? Zie je daar regelmatig in de kroeg, weet ik veel. Ja. Hoe kwam dat leven terug? Want Nou, dat kom je vanzelf achter. En dan, met Henny ben ik nog trouwens geweest. Die kwam uit Den Haag. een Hagenese dame. Ja. Ik kreeg, nou, Tieten. Daar praten ze weer anders dan hier. Maar Nico was die andere jongens ook hoor. Nico, een paar jaar geleden heeft hij nog gespeeld hier met Living Blues, maar van een hele andere band. Een hele andere. Alleen Nico, die zanger, en dat was hier bij de, hoe heet het park ook? Ja, dat was op Bevrijdingsdag. Toen we Oh, ja. Enema direct bij, ja. Noorderwien podium namelijk. Ja, precies. heel ja, leuk. Erik Enema was er ook. Want ik mocht op het podium staan, omdat ik contact had nog met Nico. En nou, daar heb ik staan en kon daar wat drinken, een hapje eten ook nog. En toen binnen hun weggaan en nou ja, mooi. Ja, mooi hè? Ja. Ja, Toen had ik in Road spelen. ja bent u hier uit Leeuwarden? Ja. Ja. Hoe wie je dat? Nou ja, ik vond, het ene nummer was wel even populair, maar op een gegeven moment vond ik de muziek ook wat, nee, dat vond ik niet zo, dan... Nee, maar daar best op een gegeven moment echt mee stoppen. Hè? Want ja, Mark Fogo wist op een gegeven moment wel clear mij. Hè, dat vond ik net zo heel interessant meer. Dat hield dus echt van Road, dus qua muziek. ja. Nou ja, toen is er een andere drummer, wie kwam ook weer bij? Boy, Boy Buskowski. Brosowski, ja. Ja, dan maakte ik zoet. Dat is al heel tijd geleden. Ja, dat is heel lang geleden. Ja. Ja. En, Rood, het was een hele goede band. Alleen, ja, zo commercieel, weet je wel. Het is, hoe zei Robbe dat ook weer? Ja, het is een middle of the road muziek, weet je wel. Oh ja, Dus, ja. Maar we zijn 2 keer bij de televisie geweest. Ja, met de band. Dus, Ja. met de Top Pop en met de Eddie Goran Show. En die vonden het allemaal prachtig, weet je wel. Maar ja, dat is dan maar 1 nummer wat ze doen. Er is
Hongaarse filmploeg in Grauwees. Die had allemaal opnamen gemaakt van de boek. Omdat ze een nummer als, hoe heet het dat ook alweer? Budapest. Oh ja, Budapest, ja. En die filmploeg was toevallig in Friesland. En die had het allemaal opgenomen. En, ik mocht alle foto's maken en zo. Want dat deed ik overal met die bands altijd. Ik heb een heleboel foto's gemaakt van Rood bijvoorbeeld. Ja. En dat is een leuke herinnering. Waar zie je het niet in rood? Frans van der Borg, Hans Krakau, Frans Pan en Harry is eerst nog geweest. Harry Koostra. Harry Kootstra is eerst nog in geweest. Nou, en Harry. Dus Harry Kootstra, maar ja, die werd ontslagen op een bepaalde manier. Dus, Ja, hij had ook een ziekte of zo. ja, ziekte wat is je lever en zo. Dus een beetje sneu geweest. Dus, Ja. maar goed, Frans Pan, die kwam in de plaats van de... En wat bist toen dien? Wat hast u toen dien naar road? Toen je eruit stap bist? Wist dat nog? Ja, dat weet ik eigenlijk niet meer. Ja, al die volgorde. Oh, dat maakt net zoveel uit. Het geeft bij hem de verhaal. Hè? Ja, Maar ja. hij heeft leuke dingen mee maken, mijn road. Nou ja... Ik zal eerlijk vertellen, toen Harry er nog bij speelde, hè, die was net op die bassist, dat was het begin dan. Harry en ik kon op een of andere manier heel goed met elkaar. Dus als we een weekend speeld hadden, dan gingen we maandags samen even op pad. En dan gingen we, weet ik veel waar naartoe, op naar een kroeg in Leeuwarden. En er zaten mooie vrouwen, zou ik maar zeggen. En we hadden altijd wel wat. En dan gingen we fut in de auto en wat seks en weet ik veel. Ja. Mooi toch, ja. Ja. Wie dat het leven van hij, een beetje spelen en leuke vrouwen? Nou, in die periode wel, ja. Ik bedoel, ja, toen was ik ook niet trouwd meer, hè? Nee, Nee. Maar goed. Maar wel een beetje rock'n'roll dus, in dat opzicht. Ja, behoorlijk rock'n'roll. Behoorlijk rock'n'roll, ja. En dan pilsje erbij. Ja, nou, overdag niet eens leuk, nee. Maar we zijn wel daar in de Hoogstraat. We waren allemaal kroegjes toen, hier in Leeuwarden. En nou, we liepen naar binnen en er kwamen meiden op ons af, omdat we wat bekend waren natuurlijk. Zo. Nou ja, en Harry en ik die vonden dat wel oké. En dan, nou ja, zo. Ja. Maar goed, dat zijn privé dingen. Denk je dan wel eens oenij, dus toen ze op de bank zit, denk je, oh, dat weer wel een toffe tijd. Toen had ik dat die en dat die en ik kon net al te weten, maar... Nee, maar je doet zoveel, hè. Je bent op een gegeven moment ben je heel veel weg en dan kom je 's nachts weer thuis. En wat ik zo pas zei, van heb ik 1 keer gespeeld, na een paar jaar, en heb ik wel last van mijn rug, ja. Maar toen was ik altijd bezig. Dus niet alleen met drummen, maar ook met spul erin sjouwen, eruit. En dan zit je daarin en dan heb ik geen last van. Nee. Maar ja. Hoe wie het optreden met Jan Akkerman? Nou, ik heb er een paar keer wel met hem gespeeld. En we hebben volgens mij ook een keer in de Harmonie speelt hier. Maar ja, dat is een goede gitarist. Maar ook een hele hartstikke goede gitarist. Super. Hoe vond je het om bij hem op te trainen en op paard te wezen? Nou, mooi. Ja, die was ook heel... hij had ook weer andere dingen zo. Maar zijn speelderij, ja, de ene keer was het zo, anders zo. Hij speelde niet altijd recht aan ritmes of zo. Hetzelfde. Zo had hij wel weer wat. Door de ene keer zo, de andere keer zo. Maar dat voel je wel aankomen. Ja, dan moest goed op hem letten dus. Nou, opletten. De basis bleven hetzelfde. Alleen soms, ja, hoe moet ik het uitleggen? Zijn ritme deed hij wel eens even zo en het kwam altijd goed. Had je wel eens contact met hem? Nou, de laatste jaren niet meer. Ik weet dan niet meer waar hij woont, maar... Het verwettert op een gegeven moment. Ja. Hoe wie is bij hem kan? Ben je ook vregen toch hem? Ja, ik ben natuurlijk wel vraagd, ja. Hij had ook... Hoe heet die band? Had hij bezeten, een hele bekende band toen. En speelde hij ook alleen, of bij andere dingen. Dus hij zat niet echt in een vaste band. Ja, hoe heet die band nou weer? Met die zanger achter die toetsen. Iets Focus toch? Ja, Focus. Ja. Nou, en dan deed je ook wel weer andere dingen. En
er moest een bassist bij en een drummer. En hij speelt gitaar. Dus nou, dat kwam altijd goed. Ben je het altijd in Nederland of ben je ook wel naar het buitenland? Nee, ik ben ook wel in Duitsland geweest. Ja. Verschillende optredens in Duitsland. Ben je dat grote zaal, Lidse zaal? Ja, behoorlijk, ja. Wel groot publiek, zeg maar. Ja. Is het heel wat anders, het Duitse publiek, is het Nederlandse? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Maakt het net zoveel uit. Maar ik heb ook, omdat we het er nou over hebben, een keer metmaakt in Duitsland. Er was iemand die organiseerde dat. En die had dus een zaal gehuurd, net als de Harmonie of zo, ik noem maar iets. En toen waren wij er, maar het was praktisch niks verkocht. Dus hij kon het bedrag wat afgesproken was, kon hij ook niet doen. En hij vertelde dat. En toen zei Jan Akkerman nog van, nou ja, als je geen geld hebt, dan houdt het op. En we hadden wel gespeeld. Maar er kwam verder is niks geweest. Praktisch niet. En Jan Akkerman zei nog van, nou ja, als je geen geld hebt, dan krijgen we niks. Hoi. En dan heeft hij verder ook niet moeilijk over gedaan. Zo van, nou ja, dan maar niet. Ja, je zou toch zeggen, maar Jan Akkerman is wel een redelijk uitsprutse figuur dat hij daar Lulkenburgers hoort. Maar nee, Ja, dus. nee. En dat viel mij dus ook op. Hé, Jan, weet je wel, zo van, ik kan nou wel moeilijk doen en dit en dat. Nee, helemaal niet. Nou, als je geen geld hebt, dan houdt het op. Dat zei hij ook. Is er altijd een favoriet drumstel voor jezelf? Of wissel dat heel wat oor? Nou, ik heb wel eens wisseld, ja. Maar ik een Ludwig heb ik nog gehad. En een Engels... God, al die namen. Wie is heel zinnig op de drumstel nog net? Ja. Beetje precies. Ja, en ook stemmen en zo. Ja. Maar voor de televisieopname, weet ik wel, kreeg je uit Heerenveen die drum... Oh, ja. Hoe heet je dat ook alweer? Ja. Prachtig mooi geel doorzichtig drumstijl. Plexiglas. Hoe heet dat ook alweer? Die, Ja, weet je niet meer. Zit in Heerenveen. Van der Glas? Ja, Ja. van de glas. Ja, van de glas die, ja. Wij hadden een drumstel in de studio van hun. Te staan. Oh, ja? Ja, we hadden dezelfde sponsor daarin. Ja, maar die heb ik toen daar ook kocht. Ja, het is ook zo. Ja. En later weer, ik ken nou weer Yamaha. Maakt het een product, die drumstel? Nee, het moet klinken. En deze klinkt ook goed, die Kev. En het stem, dat weet ik wel. Ja. Had je les hoor, of helemaal geen les? Nee, niet echt. Als het die zelf leert? Ja, nou, heel vroeger bij een man bij het Cambuur. Ja, mijn vader die zei je moest daar op drumles komen. Mijn vader betaalde dat, zei dat. Oh. En die was zelf ook muzikant, drummer. Ja. In de band. Hoe heet hij ook alweer? Ja, weet ik niet meer. Maar dan had ik wel die afspraak. Zou te komen, woonde hij op zijn flatje daar, boven bij het Cambuurplein. En dan had hij alleen maar zo'n leeg krat staan. En daar kon je op trommelen zo. Ik doe me wat. En dan met stokken. Gewoon, niet een drumsteltje, maar gewoon... ja, goed, er gewoon bovenloop meesten bij hem, of onder. Ja, verder weet ik dat ook niet meer. Wat vond je altijd een goede drummer? Bonham dus, van Led Zeppelin, of net? Ja, hij wel. John Bonham. Ja. Ja, er waren ook nog oude jazzdrummers. Nou, die waren ook heel goed. Heel andere stijl natuurlijk, maar... Is het een man van de jazz? Wat dat onbelangrijk? Nou, nee, niet echt. Dat heb ik ook wel gespeeld. Jazz. Maar ook gewoon rock. En nou ja, blues en feestmuziek en van alles. Ben je een drummer die een product oefening had? Of juist net? Oefenen? Ja, moest dat of net? Nee. Was er gewoon die maar eigenlijk altijd oefenen om het bij te horen? Nee. Gewoon... nou, hoe gaat het nummer? Oh, zo. Nou, dat speelde ik dan wel. Ja, heel mooi op gevoel dus. Ja, op gevoel af, ja. Nou, dat is behoorlijk vier met aan. Nou, Wat hoe zoest er waarom op die hele carrière? nou, als ik nou af en toe weer eens spelen kan... en nou, dat heb ik net verteld... eind december heb ik nog gespeeld. Dan heb ik last gekregen van mijn spieren... maar voor het spelen ging prima. Maar vies, als we waarom zoest op die drumleven... Best blij dat is mijn living blues en maar Mark Fogo spelen hast? Best tevreden door die carrière of net? Ja. Of denkt net zo? Ja, natuurlijk. Maar ik heb ook zoiets van...
Kijk, als je met pensioen gaat, hè, je werkt er op een fabriek of weet ik veel. Nou, hoe oud moet je dan wezen? 76? Ik weet het niet. Maar doet er niet toe. En dan... Maar als je gewoon weer verder speelt, dan speel je niet alleen voor geld of zo, maar voor je plezier. Nou, en ik zie bij wijze van nou nog wel vaste lui kennen spelen en dan regelmatig optredens. Best fit genoeg voor dus, hè? Ja, dat lukt altijd wel, ja. Ik was nou alleen moe, omdat ik door de hele toestand, terug, nou, en dan ga je weer fut en dan krijg je denk ik had wel last van mijn rug. Hè, dat ik daar een aantal dagen last van had. Ja. Maar mooi wat muzikanten te zien kwamen in die leven. En er best nog steeds dwaande dus met Arie Kupers. Hoe lang kist Arie Kupers al? Dat is een hele tijd al. Ja, een hele tijd. Ja, Wim begon met toen hij me vraagt... maar dat was een rock'n'roll band, zou ik maar zeggen. En toen later kwam dat DL-band. Maar dat was een trucje. Nou ja, mensen vinden het leuk. En toen heeft het ook behoorlijk druk gehad. In Sneekhoek, op Sneekweek, hebben we veel gespeeld. En dat was allerlei soorten. En er kwamen allemaal studenten, nou, die vonden het prachtig. Toen hebben we in Haarlem nog een keer een cd opgenomen met die studenten. Want die hebben ons toen uitgenodigd. En hebben ze daar een opnames gemaakt. Studenten, die zongen het allemaal met. Nou ja. Maar dat klinkt als een programma maken haast bij optredens, of niet? Ja, een hele hoop, ja. En ook na optredens, voor de tijd. Wat gebeurde er al, hè? Nou, ik vertel niet alles. Goed zo. Lekker doen. Rock'n'roll dus. Ja. Ja. Weer dat een leuk aspect hoe dat werkt? Ik bedoel, het spelen zelf zal absoluut op insteken, maar het wereldje eromheen. Ja, meestal waren altijd... Dan ben je uit, hè, vaak. En dan, nou ja, de ene zei dit, de ander weer dat. Of je luistert naar. En ja. Dus het, ja. Maar daar blijft het mooie ervan. En ben je allemaal op stap. En mensen willen feesten of dansen of weet ik veel wat. Ja. Nou? Mooie tijd dus. Ja. Is het net missen wel, denk ik? Nee, ik had die missen wel. Zoest het oorst dan, als het weer jong bent? Of zei het nee, dan... Nee, ik was toen jong en zo is het gaan allemaal. Nou, ja. Verder is En still going strong. Ja. Had je ooit een normale baan hond tussen scrapjes? Nou, ik heb ook wel wat bij pierensietwerk, de kunststof. Dat vond ik altijd mooi. Dat vind ik nog steeds mooi. En daar was dat drumstel ook van kunststof. Oh ja. Hè, die doorzicht. Dus ja. Ja. Maar die moest weer optreden? Wist het al of net? Nee, maar het kan zo weer gebeuren. En dan was keurig ophellen. Ja, dat wordt wel geregeld dan, ja. Ja. En voor de rest wat lekkere muziek draaien dus. Ja, wat het is maakt niks uit. Als het maar lekker klinkt en goed werkt. Hè, en, iedereen speelt niet hetzelfde op dezelfde manier, maar ja. Hoe voel je om in dit boek te lonen te komen? Ik had er veel van gehoord. En Dirk kennen hem wel. Robert. Ja. Robert Willinger, ja. Ja, die is al haast bij me geweest. Toen kreeg ik ook nog... hij zei, hij had me beld. Want hij woont in Drachten, hè? Ja. En dan had hij ook nog zo'n foto... die bij me thuis is genomen. Zo had hij een mooie lijst. Dus ik kon het zo ophangen. En nog een met een heel verhaal erbij. Nou, en dat ziet er prachtig uit. Dus... En een leuk feestje in het balwerk. Vond je dat leuk om nou ja, de wobbel van Science van deze wereld waar even in te komen? Ja, god ja. Ja, daar was het er ook met Erik. En nou ja, Wobbel van Science met nou, die jongen die ook bij hem werkt. Nou ja, en zo waren er veel meer muzikanten. En nou ja. Mooi feestje. Ja, en een mooi boek dus. Ja, zeker, ja. En lekker terugspelen dus. Ja, ik ken wel. Ik hoop wel, ja. Ik weet eigenlijk zo zeker dat ik wel weer wat optredens krijg. Best fit genoeg om het nog een periode vol te houden?
Dat denk ik wel. Ja. En vooral als ik bezig ben, dan wordt het gevoel nog veel beter. Als maar in dat ritme blijft, denk Ja, ik. Hè? Ja. nou, daar was ik nou al lang uit door die corona-gedoe. Dus dit kon niet meer, dat niet. Dus ja. De wereld gaat weer wat iepen, maar dat is wel een goed teken dus. Ja, dat denk ik wel, ja. Ja. Vind je het erg om ouder te worden? Nee. Nou, ik wil eigenlijk jonger worden, maar... Nou, misschien is de eerste werd de tijd waarom gaat, maar... ja, Nee, maar had je er moeite mee, dat is de ouder wist? nou, op zich niet. Nee, iedereen wordt ouder. Maar als ik weer klusjes kan doen, via of met... Nou, dan doe ik dat. En dat voelt dan weer beter. Ja. Als maar een beetje gaande blijft. Ja, Onder de gong blijft. ja. En een echte liefhouder in Boksem, notabene. Ja. Hing het bot onljouwerd? Eh, Als stad, als plak? Is het 10 stadje of net? ja, ik ben er geboren. En, Ja. ik heb er ook heel veel gewoond. Ook heel veel in het centrum. Ja. Op verschillende plekken. Maar voor de rest... ja... Oude Beeldziel, daar heb ik gewoond. Dat vond ik wel mooi in die hoek op een of andere manier. En daar heb ik ook veel speeld wel, hoor. Ja. Dank u wel. En mooi dat streven wie is. Nou, klaar? Ja, het is Oké. klaar. Ja, mooi. Dank u wel, Arjen.